Ik ben Joost Gesinnen, ik ben 19 jaar. Ik kom uit Aardekerk aan de Amstel. Ik heb Eva ICT gekozen omdat ik het leuk vind met computers te werken en omdat ik een beetje actie wou. Hey, Jure, wat zijn we aan het doen? Rekenen. Hoeveel gram van een bloemkool van 900 gram is oneetbaar? Nou, bloemkool is sowieso niet te vreten. Dus, Wat is jouw doel? Wat wil jij bereiken? Nou, Joost, wat is jouw doel in het leven? Professioneel wil ik gewoon bij Defensie komen. Dat is al een mooi doel. De AMO, KMS en dat soort dingen allemaal. Ja. Is hier de ICT-lessen die wij draaien normaal? Twee keer in de week? Dat is een van onze leraren. En onze andere leraar? Henk. Mijn computer doet het niet. Je computer doet het niet? Nee. En wat ga je er nou aan doen? Maken. Polsbandje voor de veiligheid. Vliegt anders in de fik of zo? Anders krijg je staatsaanklaring over je moederbord en dan gaat je stuk. Hier waar je computer niet een raar geluid geeft. De kabel is een netwerkconnectie. Kun je zien dat je ethernetcontrole is wel gevonden. Alleen de drivers zitten niet in. We zijn even een hindernisbaantje aan het doen. Een e-baartje aan het pakken, hè? Een e-baartje, ja. Boom! We zijn onderweg naar de Prins Bernhard kazerne in Amersfoort. Oké, nou, we gaan nu even een beetje zien waar we werken de komende dag. Dit zijn dus lijnbakken. Zetten we antennes op, kunnen we verbinding maken. Nou, hier is één lokaal. Nou, hier zijn wij zelf aan het werk. Hier is Cruces Huizinga, bezig met de kabels. We zijn bezig met de indeling maken. De bedoeling is dus 3 PC's voor de inkoop, 3 voor de verkoop. Die worden allemaal aangesloten op een switch. Nou, we zijn nu patrouille aan het lopen. Zo ziet een patrouille er ongeveer uit. Oké, nou, we moeten dus goed oppassen hier. Hoor. We hebben een slachtoffer, die ligt midden in het mijnenveld. En wij moeten bij hem zien te komen. Wat is dat links van zijn been? Nou, moet je er vooral aan zitten. Het kan toch ook een mijn zijn? Ik kan mensen die uit. Dat doet goed, hè? Halve minuut. Doorgezet, hè?